ik ga meteen over mijn tijd heen lopen. Het station is namelijk de allermooiste plaats. Centraal Station komt straks ook al in Utrecht. Het is de allermooiste plaats voor het grootste sociale experiment van heel Nederland. Daar gaan 180.000 mensen per dag doorheen. Zonder één botsing. Zonder ruzie. En zonder één agent of een verkeerslicht. En dat gelooft geen enkele beleidsmaker. Dat dat kan. En dat doen we al jaren. Dat is fantastisch. Moet je een keer gaan bestuderen. Ik heb bestudeerd en spelregels voor. We willen altijd naar vissen kijken, naar zwermen vogels. Centraal Station in Utrecht. Dat is het mooiste proefschrift dat je kan schrijven dat er nooit geschreven is. En ook waar ik eigenlijk over ga praten. Ik was niet van plan, maar ik ga er wel over praten. Elk vak. Ik ga praten over maatschappelijke vernieuwing. Elk vak heeft, wat je ook doet, je hebt altijd 6 stappen tussen een uitdaging en een oplossing. Dit is de meest vreselijke print die u heeft gezien. Ik zal hem opzetten en dan hoeft u hem niet te kunnen lezen achterin, maar ik zal hem wel uitleggen. Elk vak ga je altijd van links staat, hier staat de uitdaging en daar de oplossing. Er zitten altijd 6 stappen tussen. De eerste stap is, wil ik die uitdaging wel oppakken? En je moet niet alles oppakken, want dan ga je voor je tijd dood. Tweede is, als ik een stap ding oppak, dan probeer ik een raamwerk te vinden in mijn hersens. Iets wat ik vroeger geleerd heb. Een model, een theorie, weet ik veel. Wat ik heb afgekeken van iemand, dat zegt, dit is waarschijnlijk wel de goede methode ongeveer maar over na te denken. En gelukkig heb je voor 99% van de dingen die je doet, heb je die raamwerken. Dus dan weet je ook vrij onmiddellijk, ga je naar de volgende stap toe, welke opties heb ik, welke handelingen kan ik overwegen. Kan die dingen heel snel afwegen vaak. En dan kom ik bij die 5e stap terecht en dat is de overdenkingsstap. Dit hebben ze op schakers bestudeerd. Dit zijn die gasten die 45 minuten zitten na te denken, trillend als een blad. Het grootste deel van de tijd zitten ze na te denken, is dit wel de goede zet? En dan komt die laatste stap, dan moet je het actieplan moet je het uitvoeren. En dan moet je hopen dat dat voldoende is. Nou, 9 van de 10, 99 van de 100 vraagstukken, ook in de stad, worden op deze wijze opgelost. En heel bevredigend. Alleen het vervelende is, er zit een aantal maatschappelijke uitdagingen en die krijg je zo niet opgelost. En dat weten we. Dat is de kwetsbare buurten. Toen ik in het kabinet zat, in de prehistorie, 82, 86, hadden we de stadsvernieuwing. Ja? En we hebben daarna golven eroverheen gehad met steeds andere namen. De Vogelaarbuurten. Nou, Marco Pastoor zat hier net op de voorste rij. Die zit in Zuid op Rotterdam. Op Zuid is de laatste nog overblijvende van die grote slagen die we toen zaten te maken eigenlijk. Want het volgende kabinet heeft daar weer, van Stef Blok kan je veel van zeggen. Maar in ieder geval, als hij het zegt, dan doet hij het ook. Het heeft de hele zaak weer teruggedraaid ongeveer. Nou, de veiligheid in de stad, een probleem wat al x jaren op de agenda staat. Criminaliteit, schooluitval hebben en het onder controle gebracht. Dat is knap. Maar problemen, bereikbaarheid van de stad, het zijn wat wij noemen ongetemde uitdagingen. Het zijn uitdagingen waar eigenlijk lukt het steeds maar niet. En we zijn er serieus met mannenmacht mee bezig. Allemaal met theorieën, allemaal deskundigen erbij, adviesrapporten. Als je kijkt naar die politie, ik heb het eens een keer gedaan, naar die veiligheid, ligt er zo'n toren aan rapporten voordat ze de nationale politie maakt. En zelfs dat was nog fout toen ze deden. Nee. Dus er zijn een hele hoop wat we eraan doen en dan komen we er niet uit. Als het een ongetemde uitdaging en dat komt, het raamwerk is niet goed. En die schakers zitten dan in die stap, dat is die stap daar, die 5e stap, het overdenken van de keus. Eigenlijk overdenken we het niet. We gaan steeds maar door met de bestaande raamwerken om iets op te lossen wat niet langs die weg opgelost kan worden, omdat het raamwerk niet goed is. Nou, en de vraag is dan, hoe gaan we daarmee om? Nou, dan moet ik u een paar plaatjes laten zien die ik nooit gedacht had dat ik ooit zou laten zien aan mensen, want ik vond het eigenlijk helemaal niks. Maar ze hebben het toch wel leuk. Het gaat heel vlug. Wat zie je hier? Een zootje vlekken, ja? Dan heb je hem gezien, zie je? Als je het eenmaal ziet, dan zie je het meteen. Dus je hebt, hier heb je geen raamwerk, hier heb je een raamwerk, je gaat terug en je herkent het meteen. Dus als je een raamwerk hebt, herken je het. Dat is heel belangrijk, want als je maar genoeg raamwerken hebt, herken je veel en dan kan je dus heel snel handelen. Je zegt de cowboy, de paard, dan moet ik schieten of zoiets. Ik zal John Wayne wel zijn, weet ik wat het is. Ja? Gaan we de volgende doen. Wat lees je hier? Dan moet je eigenlijk een zaal hebben met een microfoon. En u gaat allemaal lezen, het grootste deel van u, a bird in the hand. Het staat er niet, er staat een bird in the hand. Staat er. Maar dat lees je niet, want je herkent meteen a bird in the hand. Meteen. Ik heb het zelf 5 keer gedaan, ik ben er 5 keer ingetrapt. En toen heb ik net als een kind met mijn vingertje erbij moeten gaan zitten, want het was een leestest, dat staat erboven. Pas toen ik mijn vinger erbij zette, kon ik lezen wat er in welke stond. Het gekke is, je herkent dus meteen, omdat je een raamwerk in je hoofd hebt, herken je meteen wat er niet staat. En dat gevaar is dat je dat in je werk ook doet, in al die omgevingen over zich kent. En dat is ook wel nodig, want daardoor maak je het leven toegankelijk en kan je een beetje snel besluiten. Maar je maakt ook fouten, en nogal veel. En dan komt die klassieker, nou, de helft van u heeft deze wel eens gezien.
9 stippen en je moet daar één lijn... Nee, sorry, je mag je potlood niet van papier halen met 4 streepjes, moet je die punten verbinden. Nou, hele hoop heb het gezien, ik heb er weer, ik kende hem en ik had er weer tijd voor gezeten. Bij de 5e keer had ik hem weer, want ik wist waar ik moest zoeken. Je moet buiten de box gaan. Niemand heeft je dat verboden, behalve jijzelf. Je weet dat je bij dit soort dingen binnen die box blijft. Hij is er zelfs omheen getekend, dat moet wel zo zijn, maar het staat nergens. En als je hem er buiten trekt, dan kan je zo zien, hoppa, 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 je bent zo met die 4 lijntjes. Maar je moet buiten de box. Daar komt over de kreet vandaan. Dit is een prof Stanford die dit heeft, een keertje heeft laten zien. Raamwerken heb je nodig. Ze maken het leven toegankelijk, maar ze kunnen je ook geweldig in de greep krijgen, omdat je ophoudt met nadenken. En dat gebeurt met die ongetemde uitdagingen. We hebben dus al die dingen waar we allemaal aan zitten zoeken en we kunnen niet meer buiten die box komen met elkaar. Waarom is dat eigenlijk zo moeilijk? Dat vond ik eigenlijk. Ik heb een boek geschreven, dat heet, prachtige titel over. Je hoeft niet gek te zijn om wereldkampioenen. Je hoeft niet gek te zijn om wereldkampioen te worden, maar het helpt wel. En dat is een kreet van een schaker, Nigel Short. En die schakers zijn knettergek. Die zitten om te trillen, te doen. En Nigel Short zei op een gegeven moment, ja, je hoeft niet gek te zijn om wereldkampioen te worden, maar het helpt. Je moet buiten, we hebben altijd zeggen, doe maar gewoon, dan doe je al gek genoeg. Als je iets wilt doorbreken, moet je buiten die comfortzone gaan. En dat is hartstikke moeilijk. Nou, ik probeer uit te leggen, want we hebben er tijd over aan voordat ik het kon begrijpen. Je moet eigenlijk een stapje terugmaken naar de werking van de hersens. Je hebt twee delen in de hersenen, bewuste en onbewuste hersens. Bewust is het deel waar je bewuste dingen nadenkt en onbewust is waar je allerlei dingen direct doet. En het grappige is, 95% van je hersens doet dingen onbewust. En dit prentje was ook weer zo'n super eenvoudig prentje, waar ik... ik kreeg het uit een boek vandaan en ik zit er een tijdje aan te kijken, dit is helemaal niks. Als je rechtsonder begint, moet je even kijken op de assen, kundig en onkundig. Hè? Dus je hebt bepaalde dingen waar je geen bal van weet, dan ben je onkundig. En je hebt bewust en onbewust. Nou, je begint eigenlijk rechtsonder. Je weet niet dat je niet weet. Dus je ademhalen. Je weet niet dat je niet weet. Maar je doet het bij je geboorte, gelukkig. Beginnen de meeste mensen ademhalen, een klap op de billen krijgen en dat soort dingen. Maar dat 9 van de 10 dingen, die krijg je mee en je weet niet eens dat je het niet weet. Dan ga je op een gegeven moment naar school of je krijgt opleiding, je gaat dingen leren. En dan weet je hier dat je niet weet. Dat je onkundig bent. Dat weet je dan. En dat is, nou ja, dan kan je zeggen, dat blijft liggen, dat is prettig, want je hoeft niet alles te leren. Of je kan gaan leren. En als je gaat leren, dan ga je van onkundig naar kundig, dan weet je dat je weet. Dan kom je linksboven. Ja? En al die opleidingen, je vak leer je en op een gegeven moment weet je dat. En dan is het grappige dat er nog een hele pluk is, rechtsboven. Je weet niet, dan weet je niet dat je weet. Ik heb laatst mijn eindexamenopgave weer eens een keer gezien. Echt. Ik ben natuurkunde gepromoveerd. Ik kon de natuurkunde eindexamen nooit van mijn levensdagen meer maken. Ik snapte de vragen niet eens. Ja? En dat ben je dus kwijt, want ik heb dat wel gehaald in de tijd. Ik was er zelfs redelijk goed in het vak op dat moment. En zo zijn het pakken dingen die heb je weggestopt in je geheugen ergens. In je onbewuste brein. Dus je hebt een heel groot onbewust brein. Het grootste deel van je hoofd, dat hebben die neurowetenschappers laten tegenwoordig zien, waar je denkt. Het is maar een heel klein stukje waar je actief aan het leren bent, actief aan het nadenken bent. En 95% van je hersens, dat zijn de getallen die zij gebruiken, daar zit echt het onbewuste brein bezig. Dat is aan het ademhalen en al die dingen. En je hebt daar hele zooi dingen opgeslagen, ergens in dat achterhoofd van je, letterlijk, die je niet weet dat je hebt opgeslagen meer. Die zijn onder het stof terechtgekomen. En eens ook, ja, verdorie, dat is waar ook, dat was dat en dat. Ja. En het grappige bij creativiteit is dat die bewuste hersens, daar kan je maar een paar dingen tegelijk in doen. 5, 6, 7, dat is het maximum, zegt de psychologen. En blokjes informatie. Nou, als je nou heel goed bent in je vak, heb je blokjes informatie, heel veel informatie. Als je niet goed bent in je vak, zijn het allemaal losse deeltjes, dan kan je weinig onthouden. Maar als je heel goed bent, kan je 5, 6 dingen tegelijk onthouden. En dan kan je mee spelen. En de rest wordt achterweg geparkeerd, achter in die hersens. Het vervelende is dat je, dus voor in die hersens heb je maar 5, 6 dingen, daar speel je mee. Daar vind je die oplossingen voor die ongetemde uitdagingen, dus niet. En dan moet je jezelf de kans geven om achter in die hersens te kijken. Zit daar nog wat in mijn andere raamwerken, die ik wel in mijn hoofd heb, misschien, hoop ik, wat ik kan gebruiken. En dan begin je creatief te worden. Dan ga je raamwerk wisselen. En dan zeg je dus in dat eerste prentje van mij, als ik een ander raamwerk zou hebben, dan zou ik misschien hele andere oplossingen kunnen bedenken dan ik nou bedacht heb. Maar dan moet ik wel eerst eens kijken. En het vervelende is nou, dat is hartstikke moeilijk. En dat komt om 4 dingen. Ik heb daar echt grote vreugde mee beleefd. Je moet tegennatuurlijk handelen. Tegennatuurlijk handelen is reuze lastig. Allereerst moet je je raamwerken afbreken. Je moet ruimte in je hoofd creëren.
En anders komen er geen nieuwe dingen in daarvoor in. Dus je moet alles wat in de weg zit, moet je afbreken. Maar wat je afbreekt, zijn je zekerheden. Dus jij zit in die stad te werken, je allemaal buitengewoon deskundig op je vakgebied. En allemaal cursussen gehad, en weet ik veel, 100 jaar ervaring. En dan moet je zeggen, helaas, dat heeft niet de oplossing gebracht. Nou, dan zit die omgeving van je collega's en je baas te zeggen, ja, eventjes een beetje dimmen misschien. Dit weten we gewoon, dit zijn zekerheden. Zo doe je dat nu eenmaal. Hè? En zo zit je in het maatschappelijke overleg in die steden of in Den Haag, het maatschappelijk middenveld. Er zijn allemaal mensen die precies diezelfde taal spreken, diezelfde raamwerk in hun hoofd hebben. En die zijn hartstikke slim, dus dat moet wel waar zijn. Dus je blijft dat praten. Je moet ze durven afbreken. En dat is je veiligheidslapje waar je op terugvalt, waar je hele carrière op gemaakt hebt. En je omgeving ook. Dat is bloedje link. Het tweede is, je moet durven inefficiënt te zijn. Dan ga je naar de baas toe zeggen, ik moet een beetje inefficiënt zijn. Ja, efficiënt, dan heb je een raamwerk in je hoofd. En dat raamwerk zegt, ik krijg een bepaalde opdracht. Als ik dit doe, dan kost dat zoveel tijd. En dan moet ik dat en dat soort hulp hebben. En dan moet ik dat doen. Dat is je raamwerk. Dan heb je geen raamwerk in je hoofd, omdat je het net afgebroken hebt. Dan heb je geen idee hoeveel tijd iets gaat kosten. Je weet zelfs niet welke kant je op moet zoeken. Dus je gaat tegen die baas zeggen, joh, eventjes die raamwerken afbreken en dan een beetje soepel zijn, een beetje inefficiënt zijn met elkaar. Nou, dat is voor velen van ons einde oefening. Dus daar heb je wel een goede baas voor nodig. Dan moet je irrationeel durven zijn. Als je deze, waar was die print? Die was net hier, hè? Ja. Ja. Hier zit rechtsboven, nee, linksboven zit je weet dat je weet. Dat zijn al die andere deskundigen mee aan tafel zit. En dan ga jij daar komen en je zegt, ja, ergens heb ik eens over nagedacht, maar ik weet niet precies wat ik zeg, maar ik herinner me vagelijk, maar ik weet niet of het waar is, dat er was ook, daar hebben we nog eens een keer iets gedaan en dat was een ander raamwerk. Maar ik kan het niet precies in het woord uitdrukken. Want zover ben ik nog niet. Daar zitten die mensen allemaal mee te kijken, ik denk, malle appie. Ja? En herinner je overigens dat Karel Appel in de tijd, die had die beroemde kreet van ik rots er maar wat aan. Karel Appel die wist precies wat hij deed. Uitgebreide oefening, maar hij kon het niet uitleggen. Herinner je Johan Cruijff? Johan Cruijff is de meest intuïtieve mens die ik ooit ontmoet heb. Johan Cruijff die kon het nooit uitleggen. Die zei, bij alles wat hij uitlegt zei, het is simpel en logisch. Jij zat erbij, het zal wel aan mij liggen. Even de mooiste grap van Johan Cruijff. Het leukste citaat vond ik altijd. Wel geestig. Aan het eind van een interview zat dus een journalist. En die zat te kijken naar hem. Waar heeft hij het over gehad? En Cruijff kijkt hem aan met enige sympathie. En die zegt, als ik gewild had dat je het zou begrijpen, had ik het wat beter uitgelegd. Heb je het? Maar hij kon het niet beter uitleggen. Want hij was intuïtief. Nou, en dat moet je durven zijn. Omdat je terugvalt op raamwerken die nog niet opgepoetst zijn. Die nog niet voltooid zijn. Die nog niet uitgewerkt zijn. Die nog niet in detail bij iedereen gedeeld worden. En dat moet je durven. Het zijn vier keer heel tegennatuurlijk. En vier keer tegennatuurlijk is voor de meeste mensen heel veel. En je hebt dus bazen nodig. Je hebt mensen nodig die dapper zijn. En bazen die dat afdekken. Rugdekking. Dat is het allerbelangrijkste voor creativiteit. Als je geen rugdekking krijgt van je bazen, dan houdt alles op. Nou, stel je voor dat ik nou gelijk heb. En waarom niet? Er was nog eentje. Ik heb vergeten. De laatste. Rem jezelf. Bijna alle creatieve mensen zijn... geldt ook voor veel mensen op dit soort conferenties. Je kan het al zien. Het zijn insecure overachievers, dat is de kreet ervoor. Die willen heel erg veel. Maar zijn ook nog onzeker. Nou, insecure overachievers werken veel te hard. Die pakken veel te veel dingen tegelijk aan. En dat kan niet met het stomme kleine hoofd van je. Dat kleine hoofd, dat is fysiek. Ik heb dat vroeger nooit beseft. Ik dacht dat dat hoofd, dat brein iets virtueels was. Maar het is fysiek. Dat zit vol. Dat zeg je ook altijd. Mijn hoofd loopt over. Dat is letterlijk waar. Je hoofd loopt over en achter dat labyrint achter in je hoofd, dat zit, daar vormen zich files waar al die informatie komt er niet door. Dus je moet de ruimte maken dat je rustig in dat achterhoofd kan zoeken. Nou, en dat betekent dat je niet te veel moet doen. Dat is buitengewoon moeilijk om niet te veel te doen. Dan word je ook weer onzeker van. Dat is tegen natuurlijk. Je bent helemaal opgeleid om hartstikke veel te doen. Dat is allemaal tegen natuurlijk. Nou, stel je voor dat ik gelijk heb. Dan is het probleem met die ongetemde uitdagingen dat... Eigenlijk zit dat vooral, als je in deze kring kijkt, beleidsmakers, en dat zijn dus gemeentebestuurders, maar ook van de maatschappelijke instellingen, bij de overheid ook, bij de Rijksoverheid ook, eigenlijk zijn die altijd omgeven door deskundigen. En die deskundigen, je kan het al raden, die maken je ontzettend onzeker als je iets wil afwijken. Want die gaan je allemaal vertellen hoe het echt is. Want die hebben al die raamwerken, die zijn veel verder met dat raamwerk wat niet werkt, dan jij met het raamwerk wat ook niet werkt, maar wat misschien kan werken. Als u het nog begrijpt. Ja? Nou, en die beleidsmakers, die hebben dus enorm veel kennis.
Kennis is, als je deze prent neemt, is aan de linkerkant waar je bewust, linksboven waar je bewust bezig bent. Bewust als kennis, dat is ervaring die je in woorden kan uitdrukken. Dat zijn dingen die je ooit geleerd hebt, dat is kennis. Ik heb dit niet bedacht, dat heeft A.D. de Groot, dat is een psycholoog bedacht, die later de CICERO-toets bedacht heeft, dus dat moet, je moet gelijk hebben. En A.D. de Groot zei ook, kennis die je niet in woorden kan uitdrukken, ervaring die je niet in woorden kan uitdrukken, ervaring die je niet in woorden kan uitdrukken, dat is ervaring zoals hij het noemde in de engere zin, we praten nou 1946 toen hij zijn proefschrift schreef, of gebruikt hij het woord intuïtie. Dat is ervaring die je hebt, maar die je niet in woorden kan uitdrukken. Heel vaag, het lijkt me wel wat, Johan Cruijff, het is simpel en het is logisch en jij snapt het alleen niet. Nou, dus die beleidsmakers, die zijn met al die mensen om zich heen niet in staat die nieuwe raamwerken te bedenken. Dan zit een deel van de oplossing, en dat zeiden Maarten Haaier en Marco Pastors er straks eigenlijk ook al, zit erin dat je dan andere disciplines erbij haalt. Ik geloof dat zij het woord crossover gebruikten. Wat een prachtig woord is, dat is nog beter dan het woord transitie, wat ik ook verschrikkelijk vind. Actoren, dat is ook zo'n woord dat alleen maar in Den Haag gebruikt wordt. Als je in mijn oude voetbalaftal had gezegd, we hebben hier de actoren, gaan nou het veld op, dan hadden ze allemaal... Maar het is in dit soort gezellige actoren. Maar die crossovers, dat zijn dus als ik verschillende disciplines heb, dan heb je de kans, als ik die gezelschap bij elkaar zet, dat daar andere raamwerken in zitten. En dat die raamwerken zouden kunnen helpen om iets hier op te lossen. En soms maak je zo inderdaad een doorbraak als je dat gezelschap toelaat aan je tafel, en in staat bent te verstaan wat zij zeggen. Dat is wel een hele kunst, want zij zeggen hele andere dingen. Nou, maar er is nog een bron. En die bron is denk ik waar we veel meer dan nu op dit moment op moeten richten. En dat is de burger. De burger heeft namelijk ontzettend veel ervaring die hij nooit in woorden hoeft uit te drukken. Maar dat is ervaring van gewoon van de dagelijkse praktijk. En dat is een ervaring die buitengewoon moeilijk is op te diepen blijkt. Laat ik het even aangeven. Burgers blijken bereid en in staat tot een enorme maatschappelijke inzet. We hebben bij de Wetenschappelijke Raad, waar ik lid van was, dat in de tijd uitgezocht. Wat ze ook doen, alle rangenstanden, dorpen, steden, mensen zijn bereid tot inzet. Maar, ook de PVV-stemmers overigens, dat zijn overigens de grootmeesters van de voetbalclub, van de Sinterklaasoptocht en weet ik wat allemaal, die zijn bereid tot zeer groot inzet. Nou, maar, dan moeten we ze een vraag voorleggen die past bij hun behoeften en hun kwaliteiten. Als jij de vraag krijgt voorgelegd en ik heb ze gezien, wilt u meedenken in Friesland, hè, over de Randstad 2040? Mwah. En je zit daar te lachen, hè? Maar als je bij jou, bij die gasten van zeg eens 30 of weet ik wat, de vraag voorlegt, denk eens over dat. Nee, echt niet, maar als je die gasten van 30 in de binnenstad voorlegt de vraag, wil je even meedenken over de sluitingstijden van kroegen, de parkeervergunning en inrichtingverbod? Massaal. En als je het verkeerd doet, heb je een opstand om je heen, buitengewoon snel en goed is onderricht. Ik kan de voorbeelden noemen, dat is avondvullend programma. Nou, wat moet je dus doen? Deze prent komt van Joop Albeda, de volleybalcoach. En ik ging naar Joop toe en zei, hoe heb je het nou ooit zo ver gekregen dat die volleyballers in Atlanta goud gingen winnen? Hij zei, weet je, het is heel simpel, zei hij. Je moet links, ook alweer heel simpel, je moet linksonder beginnen. Op die twee assen staan de wil en de skill. Nou, de wil is eventjes de bereidheid tot inzet. En de skill is de kwaliteiten die mensen in huis hebben, zijn de behoeften en kwaliteiten. En dan staat hier op die as staat thrill, dat was zo mooi, omdat daar will, skill, thrill. Ik vroeg mijn zoon, wat moet het woord zijn? Hij zei thrill, vonk mag je het Nederlands zeggen. Nou, Joop zei, kijk, je begint linksonder met heel weinig will en skill. Je denkt, ik kan niks en stel je volleybal. Nou, dan begin je tegen Andorra te volleyballen, dat lukt meestal wel. En dan ga je ietsje moeilijker, naar Luxemburg volgt België, eerst Wallonië en dan heel België. En dan zo moet je het langzaam zo ver brengen dat die gasten gaan geloven dat ze, en dus de wil en de skill hebben, dat ze gaan geloven dat ze in de finale van de Olympische Spelen 10 oerlelijke Italianen kunnen verslaan. Dit is een citaat, ik heb het niet zelf bedacht. En dan breng je ze in een flow. Als ik die burgers zo ver kan brengen dat zij geloven dat ze past bij hun, dat hun behoefte past, dat ze de wil hebben, dat het hun kwaliteiten past, dat ze de skill hebben, en dat die overheid ze serieus neemt, dat die vonk overspringt, daar gaan die burgers ervoor. En dan krijgen ze massaal in heel het vaderland in actie. Er zijn 4 gebieden waar je de burger altijd in actie krijgt. Allemaal in een kleine omgeving. Alle burgers, alle rangenstanden. De fysieke inrichting van de omgeving. Bijna alle lokale partijen zijn gestart. Een megalomane stadhuizen, aanleg van busbanen en kappen van bosjes. Iets in de hele nabije omgeving waar die burgers wat van weten.
2 is altijd de veiligheid in de omgeving. Alle soorten burgers vinden dat belangrijk. 3 is de basisschool, niet de middelbare school, want die is te groot. Dus iedereen is daar de weg kwijt. 25.000 leerlingen in Rotterdam op een ROC. Met 600 tot 800 gedifferentieerde opleidingen. Ja, gaat buitenspelen. Het 4e is de sociale infrastructuur. Dat zijn buurthuizen, maar het zijn ook de voetbalveldjes, de vondelparken waar je wel of niet mag barbecuen, wel of niet mag voetballen en dat soort dingen. Sociale infrastructuur is waar we dingen buitenshuis doen. En dat vindt iedereen belangrijk. Tennisbanen, noem maar op. Nou, dus je kunt die burgers wel inschakelen. Dat wil. Maar het is wel moeilijk. De sleutel om die mensen in te schakelen is gek genoeg. Je hebt altijd trekkers nodig. En dan ga je naar, ik ben naar Stapels geweest, ga je naar de buurtburgemeesters. Als de buurtburgemeester is erg, die wordt niet gekozen. Die is er voor het leven. Die raak je nooit meer kwijt. Dus die mensen die zitten er en die hebben, ik weet niet of je dat eens gezien, dat is hartstikke leuk. We hebben geweldige diensten gedaan. Er komen alle wethouders en burgemeesters en nou het nieuwe kabinet gaat allemaal bezoeken met een paar buurtburgemeesters. En dan krijgen ze weer een beker. Die hebben zulke beker staan. Ik heb ooit eens een keer zo'n bekertje gewonnen met hardlopers. Nog een wisselbeker ook. Ja, daarna was ik hem kwijt. Maar die mensen worden, die trekkers, die hebben we wel. Die zet je altijd in de kijker. Maar belangrijker dan die trekkers is eigenlijk, merkwaardig geweest, de verbinders. Oh, dan ben ik te vlug. Nee, is goed. De verbinders. Als je hier een pluk beleidsmakers hebt en daar een pluk burgers, dan moeten die een overlap hebben. Als die beleidsmakers niet die taal van die burgers spreken en die burgers niet die taal van de beleidsmakers, en dan zitten geen tweetaligen in één van de twee groepen, dan spreken ze elkaar niet. Ik heb het vroeger meegemaakt, dat was je uit die milieubeweging ging met het bedrijfsleven praten. En dan zei je precies dezelfde woorden. Maar je bedoelt iets totaal anders. En dat ging dus helemaal langs zich heen. Een heel bevredigend gesprek waar je naar thuis kwam en zei, ik heb ze nog een keer uitgelegd wat wij bedoelden. En dat zeiden zij ook. In je eigen taal. Alleen zij spraken Arabisch, jij sprak Grieks. Voor de ander. Nou, en het probleem is dus dat je hebt die verbinders nodig. Als je het wil zien, als je het niet gelooft, moet je een keertje kijken naar de websites die geen buitenstaanders toestaan. Die verharden zich, die worden gangs ongeveer. En die gaan hele ruwe taal spreken als dat niet heel sterk gesaneerd wordt. Als je openheid erin krijgt, dan kunnen er nieuwe ideeën inkomen van buiten naar binnen. Dus van de burgers naar die beleidsmakers, maar ook van die beleidsmakers naar die burgers. Dus dan begin je draagvlak te creëren. Dan moet je wederzijds moet je het kunnen horen. Dat zijn hele belangrijke mensen. En gelukkig heb je bij die overheid, dat vergeten de meeste lui, frontlijnwerkers, dat is een mooi woord, wijkagenten, die werken aan de frontlijn. Dat zijn eigenlijk de mensen die aan de frontlijn contact hebben met die burgers. Want je ziet een burgemeester, zie je wel eens, en doe je zo en dan ziet jou niet. Nou, vandaag, burgemeester. Maar als die, jij gelooft niet dat je die lui kan bereiken. En die lui denken dat ze jou bereiken, maar eigenlijk, net als met je eerste keer dat je met de baas en de grootste baas van je bedrijf in de lift stond. Je weet zeker dat hij jou niet kende. Jij hem wel. Ja? Dat is hopeloos. Dat is die afstand. Nou, dus je hebt nodig dat er aan die frontlijn mensen zijn en die spreken die taal van die burgers. Een goede wijkagent spreekt die taal in zijn wijk. Die snapt die mensen. Maar dan moet jij wel, de bazen van die wijkagent, bij die beleidsmakerkant, moeten daar wel naar luisteren. De huismeesters van de wooncorporaties. De docenten voor de klas. De wijkmanagers van de gemeente. Ja? Oudere zorgers, al die zorg, die handen aan het bed. Weet je wat het gekke is? Dat heb ik nooit begrepen. We hebben al die grote ingrepen gepleegd. Er is nooit een enquête geweest. Ik heb er eentje gevonden bij de politie, maar verder nooit van de mensen van de frontlijnwerkers. Wat vinden jullie er nou van? Wat zou er moeten gebeuren? Gebeurt niet, doen we niet. De politie kan al die wijkagenten met één druk op de knop bereiken via de politieacademie. Dat zijn nog mensen die antwoorden ook nog op vragen. Er is één keer zijn vraag voorgelegd. Doen we niet, want we weten het antwoord. Wij zijn bazen, wij beheersen dit vak. En zij beheersen dat vak daar aan die frontlijn. Laat ik u het gekste verhaal noemen van verbinders, wat ik tegenkwam. Maar heel klein, maar dan begrijp je het. Watergraafsmeer, leuke wijk, gespikkelde buurt. Daar zitten dus gestudeerde types en niet gestudeerde types. Die hadden een protest over bebouwing van een pleintje voor een school. Die school wilde uitbreiden. Doet er niet toe. Landschapsarchitecten bij inspraak aan. Ik ben mee geweest. Mijn zoon woont daar. Ik denk, ga ik je mee. Nou, landschapsarchitect die bleek namens de gemeente het woord te voeren. Uiterst merkwaardig. Dat was dus in opdracht van hem namens de gemeente. Dat was ook geen politicus van de gemeente, de inspraak. Heel leuk gedaan. En die landschapsarchitect die raakte, was duidelijk opdracht zich rustig te gedragen. De vorige inspraak was misgegaan. En hij was, op een gegeven moment werd hij toch licht raadloos. Hij zegt, kijk, als het nou gaat om de invulling van die ruimte, we luisteren ontzettend goed naar jullie wat jullie willen, maar als het nou gaat om de uitvoer, moet je het aan ons overlaten. We hebben een bureau, we hebben allemaal prijzen gewonnen. Nou, mensen zaten, En toen zegt hij, ja, ik doe dit werk al 14 jaar, wat mijn vrouw terugroept en ik woon hier al 20 jaar. Nou had ik dus het
conflict van de kennis van de landschapsarchitect tegen de ervaring, de intuïtie van de mevrouw. En die twee spraken elkaar niet. Ze hoorden elkaar niet, ze spraken elkaar niet. En dan gaan ze langs elkaar heen. En dan kan je nooit die brug maken. Kan je ook niet die innovatie met dat draagvlak, dat we verandering gaan maken. En dat die mevrouw de volgende keer weer iets doet wat groter is. En dat ze uiteindelijk in Atlanta 10 oerlelijke Italianen op hun harsjes gaat geven. Omdat ze in een doedemocratie bezig is gegaan, betrokken is geraakt in de democratie. Nou, belangrijk. En dat komt bij het laatste punt wat je moet doen dan. Je moet die burgers wel serieus nemen. Nou, serieus nemen, wie heeft hier wel even handen opsteken? Wie heeft hier wel eens aan inspraak gedaan? Niet georganiseerd gedaan, even handen op. Wie heeft wel eens aan inspraak gedaan? Oké, wie vond dat een bevredigende ervaring? Dan zie je, dan hebben we er 3 die bevredigende ervaring vonden. Dat is hartstikke goed, dat is bijna mijn record. Ik heb een perfecte zero gehaald, perfect rondgetal in de grachtengordel. De geestigste was in Amsterdam-Zuidoost, niet helemaal de grachtengordel. Waar 1 hand naar boven bleef, groot gejuich. Ik zeg, wat is er aan de hand? Stadsdeelwethouder was het. Wel, en dat moet ik erbij zeggen, dat is wel leuk. In een kleine gemeente, Peel en Maas, Noord-Limburg, 60-70% van de handen naar boven. En 50-60% van de handen bleef boven. Peel en Maas doet prachtig werk met burgerbetrokkenheid in kleine dorpen. Prachtig werk. Neem het bloedserieus. Het kan. Maar waarom vind je het niet bevredigend? Luister eens, je gaat er naartoe en ze nemen je niet serieus. Je krijgt de ruimte niet, ze luisteren niet. En aan het tweede, het proces is iets van ballonnetjes ophangen en gele stickertjes prikken. En dan bij de derde keer denk je, ja, weer gele stickertjes, ja, ga buiten spelen. Ja? Dus je wordt niet serieus genomen. En dat is niet bevredigend. Waar het om gaat is deze prent. Je moet met die beurs, je hoeft niet allemaal. Die snappen allemaal, net als een kind bent Sinterklaas, het komt weer, dat je niet al dat je zin krijgt. Maar het gaat bij die kinderen een constructieve onvrede moet je creëren. En het gaat bij burgers, wij, als burgers geldt dat ook. Hier, links staat de toegevoegde waarde van de inbreng. Nou, als die 0 is, dan is die heel gering. En rechts staat, op de rechteras, dan staat de mate van onvrede. Nou, als je totaal tevreden mensen hebt, die hebben de wereld nog nooit veranderd. Waarom zouden ze de wereld in godsnaam veranderen? Dus totaal tevreden mensen zijn een ramp. Die doen niks. Ja? Maatschappelijk gesproken, hè? Verder heel gezellig, voetballen. Maar ze doen niks. Totaal ontevreden mensen, die haken af. Want het is absoluut zinloos. Dus er is iets van een mate van onvrede gaat dat, die toegevoegde waarde is constructief. Onvrede, dan verzamel je dus zeker kapitaal. Dan kan je ook best een paar keer verkeerd gaan. Dan kan je daar wat opteren nog. Maar als je te vaak verkeerd gaat, dan wordt het destructieve onvrede. En dan haken die mensen zeggen, de ballen, je zoekt het maar uit. En dat is het probleem. Dan krijg je de boze burger, of nog veel erger dan de boze burger, de passieve burger. Dat is de burger die niets meer doet. Die zegt, ja, rot op, gaat buiten spelen. En dat zijn er veel. Gaan we kijken. We hebben stomme vragen voor de waterschapsverkiezingen. Nee, dat mag ik niet zeggen. Dat is heel goed. Het EU-referendum. De eerste keer dat ik niet gestemd was met het Oekraïne-referendum. Ik snapte niet waar het over ging. Ik denk, dan hebben ze me zo'n stomme vraag voorgelegd. Dan ga ik niet stemmen. Nou, dan ben je eigenlijk op de verkeerde weg bezig. Begrijpt u? Nou, dat is eigenlijk het verhaal. Dus wat is het recept als je burgers wil bereiken? Als je burgers wil bereiken en in die stad wil betrekken en oplossingen wil vinden voor die ongetemde uitdagingen die nog steeds in die stad aanwezig zijn. En dat zijn die kwetsbare buurten. En dat zijn die mensen die daar gekraakt worden. En dat zijn die veiligheid op overal in die stad. En dat is die bereikbaarheid van die stad. En dat is die betrokkenheid van mensen in die stad, dat ze wel of niet meedoen. Nou, als je dat wil, dat die mensen betrokken zijn, dan is het een reuze simpel. Dan heb je eigenlijk maar dit. Je moet bouwen op die behoeften en die kwaliteiten van de frontlijn. Dat zijn die burgers die daar werken, die zitten. Plus de frontlijnwerkers, die weten verdomd veel meestal. Er zitten natuurlijk een paar klunzen tussen, maar het grootste weet hartstikke veel. Waarborg de trekkers en verbinders. Maar voor al die verbinders, daar moet je in investeren. En neem die burgers serieus. Nou, moeilijker is het niet. Het is een prachtige uitdaging voor het nieuwe kabinet. Maar het is nog veel belangrijker dat die uitdaging zit bij ons in deze zaal. Bij al die gemeenten, bij die gemeentebestuurders. En die mensen die die frontlijn mee aansturen, dat die de ruimte creëren voor die burgers, ze serieus nemen. Dit is het recept. En dan krijg je een maatschappij waar we hartstikke veel nieuwe dingen bedenken. Niet die we zelf zouden bedenken, misschien op een stomme manier, langdurig en inefficiënt, en noem maar op al die dingen. Maar misschien vinden we de antwoorden voor vragen die ons allemaal dwars zitten. En dat zou een mooie maatschappij zijn. Ik wens u graag succes. Heel veel dank. Dank u wel.
Nou, u gaf wel aan van ja, ik heb iets meer dan een kwartier nodig, maar toch voelde het als een kwartier. U had helemaal gelijk. Dus dat ging uitstekend. toch even, ik kondigde u aan als een rasoptimist. Ja. Bent u dat nog steeds? Ja. Nou, weet je, het verschil tussen een optimist en een pessimist, dat is wel belangrijk. Ik leed vroeger natuurkunde en we leerden vroeger altijd, een pessimist is iemand die uit het raam van de vijfde verdieping valt en bij het passeren van de derde verdieping uitrekent hoe hard het te pletten zou vallen. Een optimist is iemand die uit het raam van de vijfde verdieping valt bij het passeren van de derde verdieping zegt, god, tot nog dus alles goed gegaan. En dat moet je hebben, dus dat geldt hier ook voor. Duidelijk, duidelijk, ja. We gaan niet heel lang met u napraten, maar ik heb één ding net ingevoerd in de eerste sessie, u heeft dat gehoord. Iemand uit de zaal mag u bedanken voor deze last lecture. Dus, en voor die mensen die er net bij waren, die weten dat ik in principe dat als open vraag neerleg en anders altijd iemand weet te vinden die ik denk, van, nou, die kan goed bedanken. Is er iemand die zegt, nou, ik wil wel bedanken. Dit heeft me wel iets gebracht, het heeft me iets inzicht gegeven. Of ik vind het gewoon wel fijn om gewoon een keer Pieter Winsemius te bedanken. Bij voorkeur wel in relatie tot dit verhaal. Ja. Ja, lichte twijfel? Nee? Ja, hier vooraan. Ja. Komt u even staan. Zeg even wie u bent. Ik ben Jacob Brobbel en ik wil u bedanken dat u bij mij een onbeantwoorde vraag heeft opgeroepen. Namelijk? Ik heb gehoord wat de burgers allemaal niet kunnen. En ik zou graag van u willen horen. Ik denk dat ik het verkeerd zeg. Ik heb gehoord wat de burgers allemaal wel kunnen. Ja. En ik zou graag één ding van u willen horen wat een burger niet kan. Ja. En dan mag u tegelijkertijd beantwoorden wie het dan wel kan. Nou, daar zit, voor mij blijft het altijd... Zo bedankt is het. Ja. Hè? Dat een hele spannende vraag. Ik vind, nou gaan we over de stad. Ik ben altijd gefascineerd geraakt door veiligheid. Als je veiligheid wil hebben. Ik kwam hier bij een commissaris van politie in de tijd, Peter Vogelsang, hier in Utrecht. Peter legde mij een uur lang uit over veiligheid. En ik kan praten als een gieter. Met die interviews doe ik niks. Ik vraag alleen, geef mij drie dingen waar je 's nachts wakker voor ligt. De drie. En dan praten ze een uur lang. En aan het eind zei ik dan, maar nou, ene Sinterklaas vraag, je mag één ding vragen van de goede Sint. Je bent één dag de baas van Nederland. Daarna word je eruit geschopt. Wat doe je? Wat wil je het liefste? Hij zegt, de milieubeweging voor de veiligheid. Ik zeg, hè? Ik dacht, die me bedonderde. Hè? Ik kom uit die milieubeweging vandaan. Ik zeg, wat dan? Hij zegt, nou kijk eens daar. Nou, goed, een raam. Hij zegt, zie je het raam? Ja, ik, ja. Hij zegt, dubbel glas. Geen hout met een kenmerk, keurmerk. Allemaal milieu. Vinden we normaal. Is van ons. En zie je die klink daar, €2 bij de HEMA. En een beetje inbreken heeft hem 20 seconden open. Want die is van de politie. We hebben niet het eigendom van de veiligheid. Het eigendom van de veiligheid is bij de politie. Dat vindt de politie, dat vindt de overheid. En dat vinden wij eigenlijk als burgers ook. Als je het kan omdraaien, zegt Peter, dan wordt het bloedlink een boef te zijn. Als er 1000 mensen in de buurt zitten te kijken, echt, dat doet geen fatsoenlijke boef, die gaat er minder toe. Want dat is veel te link. Dus als wij het zo ver kunnen krijgen dat daar die burgers dat initiatief durven te nemen. Maar wat mag dan niet? Ze mogen niet met een kanon gaan lopen. Dus je hebt direct een rugdekking nodig. Wij worden dapper, u en ik. Als we weten, ook in een trein werden we dapper. Als we weten dat die conducteur, maar die moest ook weer weten dat die ook weer rugdekking had. Dus die moest ook weer gedekt worden, veilig zijn. Als we weten dat er achter ons iemand staat die in geval van nood onmiddellijk ter plaatse is en ons helpt, dan gaan wij maatschappelijk dingen invullen. Maar we mogen niet alles. Oh, nee, als hij had gewild dat u het had begrepen, had hij het wel anders uitgelegd. Ja. Dames en heren, Pieter Winsemius, dank u wel. Dank.